me een zeer groot voorrecht om voor u vanmorgen te mogen spreken. Broeder zegt dat ik in het papierment ga praten. Nou, om eerlijk te vertellen, hè, ik spreek vloeiend papierment. En ik versta ook alles in het papierment. Maar het probleem is mijn accent. Dus, dus ik moet namelijk nog een beetje gaan oefenen, dat het accent beter wordt. En dan ga ik u, zeg maar, niet heel binnenkort, maar er komt een tijd dat ik in het papierment ga praten. Maar voor vandaag moet ik helaas nog in het Nederlands spreken. Ik vind het toch niet erg? Dankjewel. De titel van vandaag, broers en zusters, is Farao, laat mijn volk gaan. Ik wil u vragen om uw Bijbel open te maken op Psalm 1. Psalm 1, broers en zusters, zegt de psalmist: welzalig de man die niet wandelt in de raad der goddelozen, die niet staat op de weg der zondaars. Nog zit in de kring der spotters. Maar aan des Heeren wet een welgevallig heeft. En die wet overpeinst bij dag en bij nacht. Want hij zal zijn als een boom geplant aan waterstromen, die zijn vrucht geeft op zijn tijd. Welk loofs niet verwelkt. En al wat hij onderneemt gelukt. En niet als de goddelozen. Die zijn als kaf dat de wind verstrooit. Daarom houden de goddelozen geen stand in het gericht, noch de zondaars in de vergadering der rechtvaardigen. Want de Heere kent de weg der rechtvaardigen, maar de weg der goddelozen zal vergaan. Broeders en zusters, nogmaals, de titel van mijn preek van vandaag is Farao, laat mijn volk gaan. Broeders en zusters, we zien in Exodus 4, vers 15 tot 16, dat God praat tot zijn knecht Mozes. En God zegt aldus: dan zult gij tot hem spreken en de woorden in zijn mond leggen. En ik zal zijn met uw mond en ik zal u leren wat gij doen moet. Hij zal voor u spreken. En zo zal hij tot een mond zijn. En gij zult hem tot God zijn. Is het niet machtig, broeders en zusters? Hier zien we iets moois gebeuren in deze eerste tekst van de herdenking van vandaag. Daar stelt God Aaron als de mond van Mozes. En God stelt Mozes tot de God van Aaron. We zien, broeders en zusters, in Exodus 10, vers 3, dat de schrift zegt: toen kwamen Mozes en Aaron tot Farao en zeiden tot hem: zo zegt de Heere, de God der Hebreeën, hoe lang nog zult gij weigeren en uw aangezicht verontmoedigen? Laat mijn volk gaan om mij te dienen. Broeders en zusters, wij kennen allemaal het verhaal van het volk Israël in Egypte. Intussen leefde het volk Israël al 400 jaar in slavernij. En het was niet een eenvoudige opdracht. Op het moment dat God Mozes riep om het volk te bevrijden.
Volgens mij kennen we allemaal het verhaal van Mozes, hè? Wij die zijn opgegroeid in de Sabbatschool, die weten allemaal wat de reden was waarom Mozes gevlucht was uit Egypte. We weten ook, broeders en zusters, wat Mozes daarna deed. Toen Mozes uit Egypte vluchtte, ging Mozes in Midian leven als schaapherder. Nou, maar er was er iets vooraf, hè, voordat het volk Israël in slavernij ging leven. U kent het verhaal van Jozef, waar God Jozef had voorbestemd om het volk Israël op de eerste plaats te redden. U weet dat nadat ze toen de tijd het verschrikkelijk grote droogte hadden, Mozes het gezin, Jozef het gezin naar Egypte bracht. We lezen in hoofdstuk 1 van Exodus het volgende. In hoofdstuk 1, vers 8 lezen we het volgende. Daar staat geschreven: na de dood van Jozef kwam er een nieuwe koning die Jozef niet gekend had. En die koning, die ging het volk onderdrukken. Blijft u daarbij even stil. Denkt u dat die nieuwe koning niet wist wat Jozef had gedaan? En vervolgens zien wij dat in Exodus 2 vers 11 staat vermeld: en de Israëlieten zuchtten nog steeds onder de slavernij en schreeuwden het uit, zodat hun hulpgeroep over de slavernij omhoog steeg tot God. Vers 24 zegt: en God hoorde hun klacht. En God gedacht aan het verbond met Abraham, Isaac en Jacob. Nou, broeders en zusters, laten we even stilstaan aan een paar belangrijke punten. Slavernij. Wat betekent slavernij? Wie is een slaaf? Bij een slaaf wordt alles ontnomen wat een mens heeft. Je bent niets. Een slaaf van toen de tijd had een lager status dan een dier. Broeders en zusters. En het volk schreeuwde het uit. En God, broeders en zusters, hoorde het hulpgeroep van het volk. Net als hoe God ons hulpgeroep aanhoort. Herinnert u die momenten nog dat u het schreeuwt en dat u zegt: mijn God, waar bent u? En dat God zegt: ik heb u gehoord. En precies zo, broeders en zusters, had God zijn volk gehoord. Maar er was een probleem, broeders en zusters. Er was een groot probleem. God had iemand nodig. God had iemand nodig om het volk van Israël te bevrijden. God had niet gewoon iemand nodig, hè. God had iemand speciaal. En God had rondgekeken. En God kwam bij Mozes. Terwijl Mozes, broers en zusters, in hoofdstuk 3,
van Exodus een rustig leven begon op te nemen. Mozes die begon een beetje te genieten van het hoeden van de schapen. Kwam God naar Mozes. En God verscheen bij Mozes in vers 2 van hoofdstuk 3. En terwijl Mozes daar stond, broers en zusters, zag Mozes vuur in een braamstruik. En de engel des Heren verscheen. En Mozes kwam dichterbij. Mozes zag vuur en Mozes kwam dichterbij. En Mozes was heel erg zenuwachtig om te zien wat er daar gaande was. En God zei tegen Mozes: Mozes, stop. Kom niet verder. Want waar je nu komt is heilige grond. Trek je schoenen uit, Mozes. Mozes, ik wil met je praten. U weet wat gaat, hè? Als je iets niet wil doen. Als je vindt dat je niet de beste persoon bent om het te doen. Iemand komt naar je toe en die persoon zegt tegen jou van, u moet het doen. Ik wil u vragen, zuster of broeder, om deze opdracht te doen. En u heeft helemaal geen zin. Ja, maar God had Mozes nodig. En terwijl Mozes daar voor het aangezicht van God was, op heilige grond, zei God tegen Mozes: Mozes, ik heb je nodig. Denk je dat ik niet het jammergeroep gehoord heb van mijn volk? God zei: Mozes, ze zitten daar al 400 jaar in de slavernij. God zei tegen Mozes: en ik heb gezien wat de Egyptenaren hebben gedaan. Maar Mozes, ik kom naar jou. Mozes, ik ben neergedaald, zegt God in hoofdstuk 3. God zegt: ik ben naar je gekomen, Mozes. En ik wil je vragen. Ga naar Farao. En zeg: Farao, Farao, laat mijn volk gaan. God zegt tegen Mozes: luister, Mozes. In hetzelfde hoofdstuk. Ik heb je nodig. Ik heb je nodig om mijn volk een woonplaats te geven. In vers 8 tot 9. Waar de Kanaïten wonen. De Hehieten, de Amorieten, de Persieten, de Tjewieten, de Jebsieten. Mozes, dat wordt hun huis. Zullen we bidden. Trouw en barmhartige Vader in de hemel zijt, schepper van hemel en aarde. Uw naam wordt geheiligd. Wilt u met uw heilige geest vandaag ons onderwijzen, zodat wij uw woorden, zodat wij de woorden van de dienstknecht mogen begrijpen. Om Jezus wil vragen wij u dit. Amen. Broeders en zuster, Mozes blijft zich verzetten. Hè? We zien in vers 12 dat God met Mozes blijft praten. Maar Mozes zegt ergens in vers 13, ja maar God, wat moet ik ze zeggen als ik daar naartoe ga? Nou, vergeet u niet, hè, broers en zusters. En Mozes had kwaad gedaan voordat hij vertrok uit Egypte. En
Mozes had ook rare ervaring met het volk Israël. Mozes had rare ervaring met zijn eigen volk. En Mozes zei van, wat moet ik ze zeggen? Want Mozes begint niet te twijfelen. Wat moet ik ze zeggen als ze vragen wie me gestuurd heeft? En God zegt tegen Mozes, zeg het volk. Ik ben die ben, heeft jou gestuurd. Je zou verwachten, broers en zusters, dat als God Mozes zulke krachtige woorden gezegd had, dat Mozes nu 100% zeker zou zijn om te gaan. Maar broers en zusters, Mozes blijft twijfelen. Mozes blijft twijfelen. En in vers 4, in hoofdstuk 4, vers 1, zegt Mozes, maar God, mijn God, als ze blijven twijfelen, als ze toch zeggen dat u niet verschenen bent in die braamstruik om mij opdracht te geven om ze te halen uit Egypte. Wat moet ik verder doen? En Mozes had een staf in zijn hand. Broers en zusters, wanneer mensen twijfelen in wie ons gestuurd heeft, geeft God ons het bewijs. Mozes had Gods staf. En God zegt, werp het op de vloer, op de grond. En die staf werd een slang. En Mozes deed terug. En God zegt, pak hem aan zijn staart. En Mozes pakte die staf. Die slang. En die slang werd met zijn staf. Wanneer God ons stuurt, broers en zusters. Wanneer God zegt, ga, dan gaan wij. Wanneer het gevaar daar is en God zegt, strek je handen uit, dan strekken we onze hand uit. Niemand is zo machtig als onze God. God voorziet in alles wat Hij ons als opdracht geeft. Maar broers en zusters, Mozes blijft twijfelen. Mozes blijft twijfelen. En Mozes zegt tegen God in hoofdstuk 4, ergens in vers 10, zegt Mozes. Ja, maar ik kan niet praten. God, ik kan niet praten. Het gaat het echt niet worden. Weet u, kunt u dit herkennen, broers en zusters? Ik kan geen evangeliewerk doen. Ik kan niet op de kansel staan. God, u weet het, ik ben zo verlegen. Ik kan er niet tegen als mensen me beledigen. Ik word boos. Ik ben zo gevoelig. Kijkt u hoe onschuldig ik ben. Als mensen iets tegen me zeggen, kan ik uw woord niet doen. Mozes had excuses. Maar broers en zusters, God bleef Mozes overtuigen. Want onthoud goed, hè. God kiest niet iedereen. God kiest wie Hij wil. Het zijn niet die mensen die bepalen wie we moeten zijn. Dat we een fancy pak moeten aan moeten hebben met glinsterende schoenen. Dat we een goede functie moeten hebben in de maatschappij. Dat we aanzien hebben. Zijn niet die mensen die dat bepalen. Het is God die het bepaalt. Het maakt niet uit wat ons verleden is. Dat mensen over ons praten. Dat mensen zeggen, je bent dat en je bent zus. En daarom kan je geen functie hebben in de kerk. Want kijk maar wie u bent. Nee, God kiest wie Hij wil. En daar ging God door. En God zei tegen Mozes, maar Mozes, wie heeft de mensen mond gegeven? Wie heeft de mond gemaakt
van een mens. En God had het een beetje gehad met Mozes, broers en zusters, echt waar. In vers 12 zegt God, Mozes, ga nu. Ik zal met je mond zijn. En Mozes ga je leren wat je moet zeggen. Ja, maar Mozes had nog steeds geen zin, broers en zusters. Mozes had totaal geen zin. De knecht van God weigerde. Het is net als hoe wij weigeren om iets voor God te doen. Wij weigeren, we hebben excuses. Soms terecht. Soms onterecht. Dat Mozes wel gelijk had of niet, is een ander verhaal. Maar God wil de Mozes hebben. God wil u, als God tegen u zegt, ga, dan gaat u. Want anders blijft God net zo lang met u praten. Maar dan gebeurt er iets moois. Exodus 4, vers 15, wordt God nu echt boos. God werd nu boos. En God zei, letterlijk en figuurlijk, tegen Mozes. God zei, die leviet Aaron, is het niet jouw broer? Zei God tegen Mozes. God wist dat Aaron een goede spreker was, niet waar? En God zei tegen Mozes, hij is op weg jou tegemoet. En vers 15 zegt God iets moois. Dan zult gij tot hem spreken en de woorden in zijn mond leggen. En ik zal zijn met uw mond en met zijn mond. En ik zal u leren wat u doen moet. Is het niet mooi? Wanneer het leven en de opdracht te moeilijk is, dan ga ik naar zuster Jessica. Want zuster Jessica is onderwijzeres. En dan zal zuster Jessica mij leren wat ik moet doen. En dan zal ik de opdracht van God uitvoeren. Maar wanneer wij, broers en zusters, elkaar bevechten, omdat we een status hebben, gaat het niet werken. Hier zie je, broers en zusters, een perfecte samenwerking van Aaron, die goed kon praten, en Mozes, de stotteraar. Maar vervolgens zegt vers 16. Hij zal voor u tot het volk spreken. Hoofdstuk 4, vers 16. En zo zal hij tot de mond zijn. En gij zult hem tot God zijn. Weet u, toen ik dit stukje las in vers 16, ben ik even gaan stil zitten. God had Mozes gesteld tot God van Aaron. Zonder dat wij dieper daarop ingaan, zou het kunnen betekenen dat wanneer God iemand aanstelt, dat wij de waarde van de persoon zien. Wanneer, broers en zusters, God zijn dienstknechten of dienstmaagden kiest, dan zijn wij stil. Want God heeft zich gesteld als een God. Niet dat die een schepper zijn van ons, maar God heeft hun die verantwoordelijkheid gegeven. En dan moeten we stil zijn. En dan moeten we helpen. Ziet u de relatie tussen vers 14 en 15? Maar broers en zusters, uiteindelijk vertrekt Mozes. Uiteindelijk vertrekt Mozes en Mozes ziet Aaron aanstormen
om hem tegemoet te komen om Gods volk te redden na 400 jaar. Broeders en zusters, ik wil u dan verwijzen naar de hoofdstukken 7, 8, 9, 10 en 11 van Exodus. Het zou veel te lang duren om al die plagen op te noemen. Maar Mozes en Aaron gingen naar Farao. En ze zeiden bij plaag 1, Farao, laat mijn volk gaan. En Farao weigerde. Mozes ging terug bij plaag 2. Zei Farao, laat mijn volk gaan. En Farao twijfelde. Mozes ging bij plaag 3, plaag 4, plaag 5, plaag 6, plaag 7, plaag 8, plaag 9, plaag 10. En Farao liet het volk gaan. Farao had of kon geen bestand houden tegen de machtige hand van de God die Mozes diende. Farao kon geen stand houden tegen de dienstknecht van God. Want God had hem gestuurd. En God had hem tot een God gemaakt. Wanneer wij, broers en zusters, de salving van Gods dienstmaagd of Gods dienstknechten zien. Wanneer wij zien of wanneer wij merken dat God zijn dienstknechten gekozen heeft, moeten we van ze afblijven. Want God heeft ze gekozen. En als wij dat niet doen, krijgen we net als Farao. Plaag 1, plaag 2, plaag 3, plaag 4, plaag 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dan weten wij niet waar het vandaan komt. Maar daar is het niet gebleven, broers en zusters. Het volk werd bevrijd. Het volk werd bevrijd. We maken een grote stap naar Exodus 32, broers en zusters. Mozes, de knecht van God, moest de 10 geboden schrijven. En weet u wat er allemaal gebeurde? Intussen weten we ook wat er allemaal gebeurd is, hè? Met het leger van Farao. Dat weten we toch? Hoe God met zijn machtige hand het leger had verslagen. Daarvoor had God het volk geleid naar de overkant van de rivier, als het zo mooi wordt genoemd. En terwijl Mozes op de berg Gods was, gebeurt er iets verschrikkelijks. Het volk ging een gouden kalf maken. En wat zo opmerkelijk was, wat deed dit volk? Dit volk, die de hand God gezien had, ging een gouden kalf maken. En ze zeiden, want deze Mozes, die man, die ons uit Egypte heeft gevoerd, wij weten niet wat van hem is geworden. Dat is waarschijnlijk vers 2 van 32. Nou, weet je wat dat betekent, broers en zusters? Je weet nog, hè? Wat ik daarnet zei. Dat wanneer God zijn dienstknechten kiest, of een dienstmaagd, dan stelt ze God ze voor een belangrijke taak. Maar ze noemde Mozes die man. Ik ga proberen om het te vertalen in papierment. Als het niet goed is, dan is het mijn schuld. Hè? Is mijn schuld niet. Egai. Klopt het? Ja toch? Die man is ruw toch?
Egai Mozes. Klopt het? Ja, weet je wat het betekent, hè? Mozes wordt belachelijk gemaakt. Weet u? Een dienstknecht Gods wordt vernederd door het volk. Die man, wat is van hem geworden? Hij is al een poos weggebleven. We gaan ons onze eigen God maken. Nou, we kennen het verhaal. Wat daar allemaal heeft plaatsgevonden. En nog erger, broeders en zusters. Niet alleen die gouden kalf, hè. Maar u wist nog dat het volk Israël 400 jaar in slavernij was gebleven in Egypte. En u weet nog dat de redenen waarom God Mozes stuurde, is om hen te bevrijden van de slavernij. Het was niet alleen maar de lijfelijke slavernij, broeders en zusters, maar het was ook de geestelijke slavernij. Maar dit volk verviel direct weer in hetzelfde waar God ze uitgebracht had. Ze waren nog in een ergere slavernij beland op het moment dat zij die gouden kalf hadden gemaakt. Ze bedreven alles wat God verbood. Maar nu op een eigen titel na de bevrijding. En God was boos. God was boos, broers en zusters. En God was boos precies zo hoe God boos op ons wordt. Vers 9 van hoofdstuk 32. God werd boos. En God sprak niet meer in de term van Mozes, zegt Farao, laat mijn volk gaan. God had afstand genomen van het volk. En God sprak in termen van Mozes, jouw volk. Kunt u dat begrijpen? Wilt u even stilzitten bij dat stukje waar God afstand neemt van het volk. En God, Mozes, begint te laten begrijpen dat het zijn volk is. Wanneer God kiest, wanneer God zijn gezant kiest, draagt hij een verantwoordelijkheid. Hij draagt een verantwoordelijkheid voor de mensen waar God hem gegeven heeft om te leiden. Dus God neemt afstand. En Mozes moest nu met God gaan praten over de zaligheid van dit volk. Weet u? Mozes moest in hoofdstuk 32 gaan onderhandelen. En Mozes ging God herinneren over de opdracht die God hem gegeven had. De opdracht van Mozes, ga naar Farao en leid mijn volk uit slavernij. Mozes zei, maar God, wat zal er gebeuren wanneer de andere volkeren zien dat u uw volk hebt verdolgen? En Mozes zegt een stapje verder. Mozes riskeert zijn eigen zaligheid. Gaat u even rustig zitten en nadenken. Mozes zegt tegen God, God, alsjeblieft, verdelg ze niet. Neem dan mijn leven. Neem en zeg, zou u dat doen? Zou u het voor mij doen? Als u zo lief bent tegen mij, u geeft mij eten
weet u, dan heb ik geen kleren en dan koopt hij ook nog kleding voor mij. En als dat niet genoeg is, dan praat ik kwaad over u. En als dat niet genoeg is, dan doe ik een hoop dingen om je boos te worden. En nu komt er een rechtszaak. En uiteindelijk zal ik veroordeeld worden voor de dingen wat ik heb gedaan tegenover u. En dan zegt u tegen de rechter, ja maar rechter, u hoeft broeder Roosevelt niet te straffen. De schuld wat broeder Roosevelt gedaan heeft, ga ik betalen. Zou u dat doen? Geeft u eerlijk antwoord. Zou u dat doen? Maar God gaat verder, hè? God zegt tegen Mozes, maar maak je niet druk. Ik verdelg ze. En ik sluit een nieuwe deal met jou. Ik ga jou tot een groot volk maken. Hoofdstuk 32. Ik denk dat wij, misschien u niet, maar ik, zou me vereerd voelen. Ja toch? Ik zou tegen God zeggen, God dank u wel dat u in mij zoveel goeds gezien hebt. Dank u wel dat u iedereen hier die me pest, die hem het leven zuur gemaakt hebt. U stuurt me naar Farao. Ik heb mijn gezin achtergelaten. En nu schelden ze me uit. Dank u wel. Ik wil heel graag de enigste echte dienstknecht van u zijn. Zo, ik heb het gedaan. Was dat fout? Was het fout als ik dat gedaan had? Als ik de aanbod had genomen van God om de mensen die negatief tegen me zijn, ze hebben me misschien zelf geslagen, te laten verdelgen. Maar Mozes zegt nee. Maar, broeders en zusters, Mozes was 181 jaar voor de geboorte van Jezus Christus. De voorloper van Jezus Christus. Mozes, broeders en zusters, symboliseerde de liefde van Jezus Christus voor ons als mens. Jezus Christus kwam op deze aarde. En hij offerde zijn leven voor u en voor mij. En weet u, elke dag roept hij ons. Elke dag zegt hij, broeder Roosevelt, kijk hoeveel ik voor je gedaan heb. Broeder Eugène, zuster Mayra, zuster Jessica, kijk hoeveel ik voor je gedaan heb. Vergeef. Vergeef. Neem mijn opdracht. En ga naar Farao. En zeg tot Farao, Farao, laat mijn volk gaan. Mozes was niet geïnteresseerd in positie. Mozes wilde geen elder zijn. Mozes wilde geen dominee zijn. Mozes wilde geen belangrijke positie hebben in de kerk. Maar Mozes gaf uiteindelijk gehoor aan Gods stem. En Mozes ging van het volk houden. Precies als hoe God hem had opgedragen. En dat je van het volk houdt, betekent niet dat je geen positie kan hebben. Aha. Maar het gaat om de mensen om je heen die moeten zien dat God jou geroepen heeft. Daar gaat het om. Want God stelt aan wie hij wil. En wij luisteren naar wat hij doet. Daar gaat het om. Jezus Christus kwam op deze aarde, broeders en zusters. En ik ben bijna klaar met mijn preek. En Jezus Christus heeft hetzelfde meegemaakt. Johannes 3 vers 16 zegt. Johannes 3 vers 16 zegt.
Want al zo lief heeft God de wereld gehad. Klopt toch? Week 16. Dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. Opdat er ieder die in hem gelooft niet verloren gaat. Maar het eeuwig leven hebben. De Farizeeërs, broers en zusters, gingen zitten op de stoelen, op de stoel van Jezus Christus. Net als in de tijd van het volk Israël. Jezus had geen problemen met de Farizeeërs, geloof mij. Maar Jezus had problemen met de manier hoe de Farizeeërs zichzelf gingen profileren. De Farizeeërs plaatsten een juk op de schouder van het volk. Ze roddelden over Jezus Christus, dat Jezus Christus op Sabbat zieken genas. Ze roddelden over Jezus Christus, dat de discipelen hun handen niet wasten bij het eten van het brood. Marcus 2, vers 16. Marcus 3, vers 22. Marcus 7, vers 5. Dat was niet wat Jezus Christus wilde, broers en zusters. Jezus was de liefde op zichzelf. En Jezus wilde ons laten zien dat alle handelswijzen wat wij doen, ook op Sabbat, gelineerd moet zijn aan zijn werk. Broers en zusters, we zijn aan het einde gekomen van deze preek. Bijna aan het einde, nog 2 minuten. Maar hoe plaatsen wij dit gebeuren van Mozes in onze tijd? Hoe plaatsen wij het leven van Jezus Christus in onze tijd? Nou, ik kan u vertellen dat God op zoek is naar Mozessen in de maatschappij. En die Mozessen, broers en zusters, zijn politici. Ja, politici. Verpleegsters, schoonmakers. En die mensen zijn de mensen die allemaal luisteren naar Gods stem. En als God zegt, ga, dan gaan wij. God heeft in Mattheüs 5, vers 14 een belangrijke boodschap gegeven aan zijn discipelen. En die boodschap is, u bent het licht der wereld. Een stad die op een berg is, kan een ieder zien. Broers en zusters, als wij in de kerk zitten, heel fijn en niemand ziet ons, heeft God ons niet nodig. Als wij in de kerk zitten en onze eigen leven als veilig zien, zonder dat we risico nemen voor het evangelie, kan God ons niet gebruiken. Matthäus eindigt zijn evangelie met hele mooie woorden. Matthäus zegt, ik ben met jullie alle dagen tot aan de voleinding van deze wereld. Wat zou het prachtig zijn, broers en zusters, als wij, ondanks het gevoel dat wij falen in de maatschappij, ondanks het gevoel dat de dingen heel moeilijk gaan, dat wij ervan overtuigd kunnen zijn dat God met ons is tot het einde van deze wereld. Is mijn wens en bede. Om Jezus wil vraag ik dit. Amen.
Avatar nos llama Señor Dios danke para usar nos rumang Roosevelt para trazer um bonita mensagem para nós, que nós vai que aqui, poner de nos vida não, poner em prática, para dar para Cristo. Eu quero chamar diácono não para que dias meu ofrenda e também nos prestem. Hallo. Damas bendición paduna curisibi Trecebo ofrenda de amor pa sobra gran fiela a vinta guardo demostrar Dordivo diezmo, ofrenda, donatur com amor, na voz Senhor. Tamas bendición na paduna, curisibi. Recebo ofrenda de amor, pa sobra gran fieldad, a vinta guardo demostrar, dordivo diezmo, ofrenda, donatur com amor, na voz Senhor. Zullen we bidden zijn? Kunt u opstaan? Trouw van in de hemel zijt. We zouden u danken, Heer, dat gij vandaag met uw Heilige Geest aanwezig was. We zijn u dankbaar, Vader, voor uw zegeningen. We zijn u dankbaar, Vader, voor de onderwijzing in uw woord. Wij smeken u, Heer. Geef ons kracht, wijsheid, moed. Dat wij als de Mozes door de maatschappij mogen gaan. En dat wij onze broeders en zusters mogen zien als Aaron. Help ons, o Heer, dat we niet arrogant mogen zijn. Help ons dat we ons leven mogen inzetten voor uw werk. Wij zeggen u dank voor de tienden en de offers die zijn opgehaald. Wij vragen u, Vader, dat dit gebruikt mogen worden ter ere van uw werk. Zij het ook met deze kerk. Zij met de ambtsdragers, o Heer. Zij met de bestuurders. Zij met de dominee. Help hen dat zij het licht boven een berg mogen zijn. Dat anderen mogen zien het werk dat zij doen. Zodat uw spoedige komst mag aanbreken. We vragen u te zijn met de zieken, bedroefden en zwakken. Wij, Vader, die verdrietig zijn omdat onze familieleden zijn overleden. Zieken, wij smeken u, Heer, dat wij hoop mogen hebben. Hoop. Hoop wanneer u terugkomt, dat wij ze mogen terugzien. En dat er geen pijn meer mag zijn, geen verdriet. Maar dat wij voor eeuwig met u mogen leven in het Nieuw Jeruzalem. Nu daar wij naar huis zullen gaan, o Heer, vragen wij dat wij meegaan met de zegenbeden die gij geleerd heeft aan uw profeet Aaron. De Heere zegene u en behoede u.
De Heere doet zijn aangezicht over u richten en zij u genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en schenken u zijn vrede, totdat Jezus komt. Amen. A não ser a serviço de aumenta